Als wij gewoon niks dienen in we het afvalwater net opvangen kunnen. Er komt heel tijd meer smarrig wetter naar de zuiveringsinstallatie. Alle dagen maakt de installatie zo'n 10 miljoen liter afvalwetter van huishoudens skin uit het centrum van het Jereveen en uit omliggende dorpen. De uitbreiding van nou had alles te krijgen met de komst van de nieuwe zuivelfabrieken. Als je nou zo dat je siesfabrieken komen die verzorgen dat uw slipaanbod in feite verdubbeld wordt, bijna verdubbeld, ja, dan moet er wel op deze zuivering iets gebeuren. Het is de bregen binnen, het is de buizen binnen en die buizen die daar verderop, die zijn alle in nij. Een complex systeem met een behoorlijk kostenplaatje. Maar het smiet ook heel wat op. In een nieuwe situatie kunnen wij oorlog keer zoveel vervuiling verwerken dan in een oude situatie. Maar minder energie. Maar minder energie. De nieuwe buizen blazen overal lucht in het wetter. Daar kunnen bacteriën weer goed op leven en die binnen wichtig van de zuiveringsinstallatie. De bacteriën zijn eigenlijk de arbeiders van de zuivering. Nu heeft u een hele volle groter gedeelte heeft u bacteriën die het eigenlijk verwerken kunnen. En dus heeft u beter inderdaad de versmarging uit die smarig wetter al helpen. Nou de vernijde wetterzuiveringsinstallatie volle meer capaciteit had, verwacht je ze op het Jereveen kleer te wijzen van nog meer industriële groei.